van mij. Vandaag spelen we GTA San Andreas. En ik hoor jullie al denken, what the fuck, waarom speelt deze dude San Andreas? Ik weet trouwens niet of mijn begin erop staat, want ik capture er erg snel. Ik drukte heel snel op F9. Dus ik zeg eventjes opnieuw, what's up dudes, welkom bij San Andreas part 1. Waarom San Andreas? Nou, dit is eigenlijk een soort van inleiding ter inleiding van GTA 5. Want GTA 5 zit eraan te komen, zoals jullie weten. En GTA 5 wordt gewoon een gigantische, dikke, vette remake van GTA San Andreas. Het land wordt twee keer zo groot, dus de gamewereld wordt twee keer zo groot. Helemaal genieuwe engine. Ja, nieuwe woorden verzin ik hier. Er zit gewoon een totaal nieuwe engine in. De graphics worden sick. Maar daarom gaan we nu eventjes terug naar de allereerste GTA... ongeveer die ik speelde. Ik heb daarvoor Vice City nog gespeeld. En toen kwam San Andreas, geloof ik. Ik heb zo diehard dit spel gespeeld. Alleen maar rondgereden, mensen overgereden. Nooit de verhaallijn afgemaakt. Omdat ik gewoon simpelweg te jong was. Dit is een en al jeugdsentiment voor mij. En dit is echt te awesome voor woorden. Dus we gaan beginnen. We starten eventjes een nieuwe game. Gisteren heb ik wat getest, maar Fraps werkte niet mee. Dus we beginnen eventjes opnieuw. Ik laat jullie de cutscene zien van het begin. Ja. Iemand reageerde van, je moet geen cutscene zeggen. Nou, ik zeg lekker cutscene. Er komt eerst een cutscene met CJ en dan wordt het verhaal ingeleid. Dus veel plezier met het kijken naar San Andreas. Voor de mensen die het nog nooit hebben gezien, echt een oldschool game. Zeker de moeite waard om ooit te gaan spelen. Want dit is toch naar mijn idee de beste GTA ooit gemaakt tot nu toe. Dus veel plezier met kijken en ik spreek jullie straks weer terug na de cutscene. Ook staat mijn Fraps logo in beeld. Stoor je daar niet aan. Het moest even, anders glitchte mijn Fraps. Maar dit wordt te awesome, jongens. Jeugdsentiment voor de win. Alleen de muziek al. Francis International Airport. CJ, zijn cutscene begint. En ik hou mijn mond dicht. It was time to go home. Welcome to Los Santos Airport. Sup? Carl is sweet. Sup, sweet? What you want? It's mama. She's dead, bro. Met zo'n dikke kop in beeld gewoon. I'll take that, Hernandez. Hey, that's my paper, man. That's money. This is drug money. My money, man. Hey. My money, man. I'll fill it out later. Welcome home, Carl. Glad to be back. You haven't forgotten about us, have you, boy? Hell no, Officer Tenpenny. I was just wondering what took y'all so long. Get in the car. Ease up, man. Damn. Watch your head. Ah. Oh, my bad. Get out of here, fucking hard bluff out, man. Stupid Mexican. Oh, hey, sorry. My bag. Hey, man, my bag. My bag, nigga. Zo tas het gewoon nog in die taxi daar. Het zijn echt klootagenten gewoon. Die kennen CJ gewoon van vroeger nog. En ze pesten hem nu nog. Ze vallen hem nog steeds lastig. I'm here to bury my moms. You know that. Yeah, I guess I do. So what else you got shaking, Carl? Nothing. I live in Liberty City now. I'm clean. Legit. Nah, you ain't never been clean, Carl. Well, what do we got here? This is a weapon, Officer Pulaski, that was used to gun down a police officer not 10 minutes ago. Officer Pendlebury. A fine man, I might add. You work fast, nigga. You know I just got off the plane. Well, that's a good thing we found you and retrieved the murder weapon. That ain't my gun. Don't bullshit me, Carl. Yeah, don't bullshit him, Carl. What the fuck you want from me this time? When we want you, we'll find you. In the meantime, try not to gun down any more officers of the law. Y'all can't leave me here. This baller's country. I thought you said you was innocent, Carl. You don't bang. This is car 58. See you around like a donut, what? Carl. Officer Pendlebury's down. We'll be right over. See you, oh, shit. Here we go again. Here we Worst go place again. In the world. Rolling Heights baller country. And I ain't represented Grove Street in 5 years. But the ballers won't give a shit.
Oké, jongens, we krijgen dus gewoon de schuld van de politieagenten. Voor iets wat hun hebben gedaan, daar geven ze mij gewoon de schuld voor. Ze hebben me hier uit de politieauto gedropt en... Wauw, we moeten fietsen. Dit is zo'n jeugdsentiment gewoon. Ik heb dit zo diehard gespeeld. Ik weet wel waar ik heen moet. Dat weet ik natuurlijk wel gewoon. Kijk, dat ik een PS3 gamer ben, dus een console gamer. En nu op PC. Dat houdt niet in dat ik opeens niet meer weet hoe alles werkt. En fucking al, waarom ga ik nou opeens zo raar sturen? Het is gewoon super wel, want ik speel natuurlijk altijd op PS3. En nou opeens een GTA op Steam gewoon. Op mijn PC. Dit heb ik echt nog nooit gedaan. Dus dit is super erg wennen voor mij. Maar dat gaat vast wel goed komen. We moeten in ieder geval naar de CJ toe. Waarom gaat hij sturen als ik wil springen? Ik wil gewoon dit doen. En dan gaat hij fucking hard sturen. Maar goed. Zo lang geleden gespeeld. Dit is echt fucking vet. At least it was before I fucked everything up. Oké. Press F to exit the vehicle. Walk into the red mark to continue. Dat doen we dan ook maar eventjes en we gaan naar Big Smoke. De allereerste storyline cutscene, bros. CJ is helemaal confused gewoon. Hij snapt er niks meer van. Maar in ieder geval, geniet van deze cutscene. Terwijl we kijken naar CJ's prachtige boxer die boven zijn broek uitkomt met zijn hemd in zijn boxer. Nice. You picked the wrong house, fool! Hey, hey, Big Smoke, it's me, Carl. Chill, chill. CJ. Oh my dog, what's up? Hey baby, you okay, man? Nah, man. It's my mom's, homie. Hey, I don't know why this had to happen, but I promise you, I'm gonna find out who killed your mom's. The streets is cold, dog. Like it says in the book, we are blessed and cursed. What fucking book? Same things make us laugh, make us cry. But right now, we gotta take care of our business. Go see your brother at the cemetery. Come on, let's bounce. Oké, dit is wel iets wat ik me nog kan herinneren. We gaan naar de begraafplaats van al mijn bros en mijn moeder. En dat was mijn prachtige moeder. 1,5 pixels en shit. Maar goed. That's cool. Nice car, Smoke. You know me. It's not cut. Keep the value in and keep it real. Sweet and Candle. I miss you these 5 years, man. They're gonna be real happy to see you. It's fucking dick, Big Smoke, you know? Hey, what's up, y'all? Look who I found hanging around. Carl, hey! Good to see you. I can't believe she gone, man. That's another funeral you ran away from, fool. Just like Brian's. Hey, she was my mama, too. Not for the past 5 years she wasn't, nigga. And where the fuck you think you going? What? Get out of my face. I'm going to see Caesar. The hell you are, girl. You ain't messing with them essays. You know we beefed it. They ain't nothing but a Look, bunch of lowlife. Look, I love him. What the fuck are you? At least I got principles. Oh, and I guess that makes you an upstanding American. Carl, tell him. Carl, don't tell me shit, As long bitch. As he treat her right, disrespect you, and he did. How the hell you gonna say that? Like it's any business of yours. Fuck you, sweet. Oh, shit. Fucking asshole. Here we go again. Oh, shit. Real fucked up. Everything. What you mean? What, apart from your mother being dead? Things are going real bad. Here, let me show you running, man. Tony's buried over there. Little devil over there. It, big devil over there. Man, it's just crazy. Everybody blasts on fools first, then ask questions second. Oké, het gaat dus niet goed in San Andreas. Dit kan ik me niet meer herinneren. Het was allemaal heel lang geleden. Maar iedereen is dus elkaar dood aan het knallen. En eigenlijk is het de groene tegen andere gangs. En daar staan 4 bikes klaar. Jeeje, dat is wat ik me nog kan herinneren. Fucking hell. Daar komen de bellers. Met hun paarse dingen. Het is eigenlijk altijd hetzelfde gewoon als je nadenkt. Wij zijn die groene. En we moeten dan tegen de bellers, de ballers. En dat zijn de paarse. Dat is eigenlijk gewoon Crip versus Blood, niggas. Oh shit, kijk me eens hard fietsen dan als een baas.
Oh shit, ik word nu achterna gezeten. Kom op, Big Smoke. Oh, dat is een andere, dat is geen Big Smoke. Maar ik moet er niet voor wachten, man. Fucking hell. Ze ziet een beetje veel. Oh, fuck. Fucking hell, die gemolen die komen gewoon achter me aan. Trouwens, je stuurt niet eens. Oh, what the fuck? Dudes. Laat me eventjes rustig op mijn fiets stappen dan. Ik word hier langzaam doodgeschoten gewoon. Oh nee, dat meen je niet. Dudes. Nee. Kom op, ik wil achter ze aan. Iedereen wordt ook gewoon... Oh, fuck. Kut, Dallas. Dallas, Snellis. Oké, nog een poging. Laatste poging. Als ik nu nog één keer word geraakt, ben ik gewoon dood. Oké, daar fietsen de bros. Oh, nice. Even een bunny hop over alles heen. We worden gewoon fucking hard achterna gezeten. Oké, gelukkig gehaald. Ik dacht eventjes dat ik het zou gaan verliezen. Split up! Motherfucker. We zijn ook gewoon, we zijn niet eens normaal. We zijn meteen, keep up, motherfucker! Oh, nice. Doen we eventjes een 360. Jammer, ik wil de bunny hoppen over dat heen. Oké, nice. En we doen hier een gap over de stairs. Schiet nog maar op, want we worden gewoon nog steeds achtervolgd door de Dallas, hoor. Oh, fucking taxi gewoon. Waar is trouwens Big Smoke heen? Is Big Smoke gewoon weggegaan opeens, zonder reden? Oh wacht, kom ik gappen dit. Oh nice, gap en shit. Waar is Big Smoke, jongens? Oh, daar is Big Smoke. We wachten even op die bruh. Yo, Big Smoke, schiet op, nigga. You're my friend. Straight back into the game, right, dog? Yeah, dog. Oh fuck, één paan, ik ga er tegenaan, dat meen je niet. Fuck, komen hun ook weer. Oh nice, hier ook gaps over dit heen. Maar we gaan even snel doorfietsen, anders zijn we ze weer kwijt. Jezus, dit is echt wennen jongens. Als je gewoon van de console vandaan komt en je gaat opeens GTA San Andreas spelen op je computer. Fietsen CJ, we worden achterna gezeten. Oké, ik ga ze nog inhalen ook. Hé, hey, dikzak. Kijk eens, CJ. Voor de finish. Voor de finish. Oh, voor de finish, bitches. Yeah, die hand ook. Yeah, gehaald, nigga. What the fuck? So when you leaving, Carl? I ain't sure. Thought I might stay. Things is fucked up. Well, the last thing we need is your help. Ah, man, I won't let you down. I swear. Hey, we gonna call some hood rats and chill the hell out. You want some? I got a whole lot going on. I'm tired. I'll catch y'all later. Hey, yo, just drop in. We all hanging out. Gia, and get yourself some colors, fool. And a haircut. It's embarrassing to be seen with you. Dankjewel, Ryder. Ja, die gast is super aardig. Heel erg aardig. We zijn meteen ook een fool. It's embarrassing to be seen by you, bruh. Alleen maar voor mijn fucking hars. Kijk, CJ is wel een beetje skinny, maar kom op. Zo erg ben ik nou toch ook benieuwd, Ryder. En jezus, kijk nou hoe oldschool dit is, jongens. Die dikke, dikke, gele driehoek gewoon, waar je in kan lopen. We hebben respect. Nice, nice, CJ. En we parkeren eventjes onze fiets hier. Want ik wil natuurlijk wel altijd een vehicle bij me hebben. How's it hanging? En we gaan naar binnen, de Johnson's House. Oké, hier kunnen we de game saven. Dat weet iedereen eigenlijk wel die een GTA heeft gespeeld. Of tenminste een oldschool GTA heeft gespeeld. Je gaat gewoon naar je save house en ergens kan je saven. In GTA 4 kon dat door middel van in bed te gaan liggen. En in deze game kan het door middel van... door zo'n save heen ding te lopen. Zo'n floppy of zo. Follow the air blip on the radar to find Ryder's place. En we klikken op tab. Hello? Hey, thought I'd explain some shit. Sweet. Hey, what's up? Since you've been away, shit has changed around here. Grove Street families ain't big no more. Seville Boulevard families and Temple Drive families are beefing and split with the Grove. Now we're so busy set tripping, Ballers and Vargos are taking over. So watch yourself out there. Yeah, I hear you. Thanks for the heads up. Don't mention it.
Thanks for the heads up. En what the fuck hebben we nou weer? We hebben een glitch, want de map of de muis werkt niet meer. Controller setup, mouse en keys. Even kijken. De muis werkt wel nog gewoon. Waarom kunnen we dan niet rondkijken? What the fuck is er zojuist aan de hand? Waarom kan ik niet meer rondkijken? Ik ren maar gewoon hierheen naar de R. Als ik dat kan. Kan ik de R vinden? Nee, dat lukt niet eens. Ik kan de R niet vinden zonder muis, jongens. Oké, hier is de F. Ik hoop dat hij hierna wel werkt, anders moeten we gewoon opnieuw gaan beginnen. Maar goed, we zijn bij Ryder aangekomen. What up, bruh? See you in my home. What's up with you? Yeah, homie. Yeah, yeah, it's good to see you back. No homie love? No huh? Oh, for sure, my nigga. My bad. What's cracking with you? Hey, man, what you strapped for? Man, some pizza place keeps paying over our hit up, man. Shit is beautiful. Teach the owner a lesson. Fucking Grove Street. You down? I'm always down. Let's go, bitch. We zijn ook gewoon meteen een bitch. Let's go, bitch. Oké, shift tab. Oké, hier werkt alles wel nog gewoon. We zijn dit nu... Deze speelsessie is 16 minuten geleden gespeeld. Ah, kijk, de muis werkt weer. Af en toe zit er dus een glitch in. Dan gaan we gewoon naar shift tab toe en dan werkt hij weer. Beetje raar. Maar goed, we moeten dus gaan autorijden met mijn bruh. Hey, O'Ree still run the barbershop? Like a raggedy ass motherfucker. He popped his membrane years ago. The way I let that old boot in my head. Yeah, I think I'd get cut up. Whatever. You got 5 minutes? I'll be cutting you like a DJ. So when you running off again? I'm not. I'm thinking of staying. Why? One Nick, seven on your undercover. You were always here, fool. Yeah, but now I'm back. And I know what I've been missing. Don't expect me to kiss your ass or nothing. You still a buster to me. Yeah, okay. Thanks, homie. Okay, we zijn dus aangekomen bij de barbershop. En worden op de achtergrond Snoop Dogg. One big seven on your undercover. Zo old school allemaal. But what up, my barber bruh? Wij willen graag nieuwe era's. Geef ons die nieuwe era's dan. Wat willen we? Flat top. Wat kunnen we betalen? High fade. Zullen we even kijken hoe dat eruit ziet? Wat is dit? Dit is gewoon helemaal niks. F om back te gaan. Oké, een andere haarstijl. Wat kunnen we nog meer betalen? De afro en baard. Beard, sorry. Ik zeg gewoon baard en beard in één. Laten we even kijken hoe dit eruit ziet. What up CJ, hoe zie jij eruit met een afro en een baard? Te awesome voor woorden. Dit gaan wij nemen. Bam. Kijk eens hoe prachtig. We hebben een afro en een baard. En we gaan ons straks te awesome aankleden gewoon. Zodat we echt een coole gast worden. Het is ook pittig knap dat als je eerst kaal bent dat je dan gewoon haar erbij krijgt. Hier, ik wil nu een afro. You know something? I take it back. O'Ree still got it cracking. Man, what's this? Shit look ridiculous. Ridiculous. All clean as shit. Looking too skinny, CJ. I wanna get us something to eat. I'm gonna finish this. Then I'm gonna take care of business. School. Oké, dus er staat gewoon eigenlijk linksboven in beeld. Dat als we honger hebben ofzo. Of als je leven eraf gaat en je te weinig energie hebt. Dat je dan eventjes moet gaan eten. Omdat je dan gewicht erbij krijgt, dus dan word je niet te skinny en je krijgt er meer energie van en meer leven. Oké, nou we willen gewoon meteen dit gerecht. Prachtig, shift to buy. Dankjewel, sir. En we gaan meteen weg. En what the fuck is Ryder hier te doen? Oh, wacht, dit kan ik me nog herinneren, wauw. Jeugdsentiment for the win op mijn PlayStation 2 zat ik dit te spelen. En toen kwam Ryder met zijn pipa. Ryder, not this again. It ain't me, fool. No one else is that small. I feel sorry for your dad. Shit, you crazy. Let's get up out of here. What the fuck? Same old CJ. Buster. Straight Buster. Oh shit, run! What the fuck? Wegrennen! This pizza parlor's no pushover. Oh. Whoa, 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 whoa. What the fuck, G? We worden gewoon achterna gezeten hier. Rustig, rustig. Ik ga gewoon bijna dood hier. What you waiting for, fool? Take us back to the Grove, motherfucker.
We worden gewoon keihard geraakt door die fucking pizza gast gewoon. Dat is wel een badass pizza, dude. Oh, sorry hoertje. Dus is gewoon terugrijden naar onze homeplaats ofzo? Geen idee. Ja, ja. Wat een awesome gangs en muziek. Oh. Oh, slips en shit. Drifting as a boss. Kijk ons eens gaan dan. Wat een baas. Sweet. He's been yapping on about that graffiti too. Later, homie. Ja, later, hom. En we hebben de respect bij. Yeah, joh. Kijk, CJ nou staan met zijn awesome afro en zijn baard. Maar dudes, wat ik jullie dus eventjes wil vragen is... wat vinden jullie er allemaal van? Wat vinden jullie van dat ik nu zo'n serie heb? En wat gaan jullie verwachten? Wat willen jullie dat er in GTA 5 gaat komen? Wat verwachten jullie van GTA 5? Want dat is eigenlijk waarom ik dit speel. Dit is een soort van inleidingsserie voor GTA 5. En ik weet ook niet hoeveel parts ik hiervan ga maken. Ik ga gewoon de storyline spelen. Dit is in ieder geval part 1. En ik ga gewoon vet onregelmatig die storyline spelen. En ja, het gaat gewoon awesome worden. Het gaat gewoon awesome worden. Maar wat ik eventjes zie is dat we weinig leven hebben. Dus misschien kunnen we eventjes... Oh nice, we kunnen hier overheen klimmen. Eventjes naar de pizza tent gaan. Dat staat op mijn mapje. En eventjes wat gaan eten daar. Want mijn leven die is er pittig af. En we hebben best wel leven nodig in deze game. Vooral op het begin. Dus ik denk dat we eventjes... Kijk, mijn vet gaat er ook af. Eventjes naar de pizza corner kunnen gaan. Of volgens mij is het kip ofzo. Maar goed, daar kunnen we het beter gewoon eventjes heen gaan. En daarna naar de volgende story missie. En als we dat hebben gedaan, dan... dan ga ik eventjes deze part eindigen. Maar goed, laat jullie dus eventjes in de comments achter wat jullie van deze serie vinden. Ik vind het in ieder geval super leuk om te doen. En vooral omdat het zo'n oude game is en jeugdsentiment. En het allemaal herinneringen bij mij opbrengt. Ik wil even weten hoe dat met jullie is, abonnees. Hebben jullie vaak deze game gespeeld? Hebben jullie nog nooit deze game gespeeld? Ja, we kopen dit gewoon. Oh, wacht. Sorry, ik wil wel dat. Ik wil wel dat. Ik klikte op het verkeerde knopje. Zo, precies zo. Dankjewel. Oh wacht, we moeten nog meer halen gewoon om mijn leven erbij te krijgen. Dan halen wij dus nog meer. Zo duur is het niet. Klakkity fuck. Oké, nou is ons leven er weer bij en er is maar $4 af gewoon. Awesome. Maar goed. Dudes, laat eventjes in de comments achter, gaan jullie GTA 5 kopen? Verwachten jullie heel veel van de game, wat ik wel doe? Want ik ben echt super fan van GTA. En ik verwacht echt fucking veel van GTA 5. Het is echt een game waar ik al super lang op aan het wachten ben. En ja, wat vinden jullie daarvan? Ik heb hem in ieder geval nog niet gepreorderd, maar dat moet ik wel heel erg snel gaan doen. Dat heb ik... Oh, holy shit. CJ is een badass hier. Ik heb het in ieder geval gewoon nog niet gedaan, omdat ik er gewoon nog niet aan toegekomen ben. Maar ik wil hem sowieso gaan pre-orderen, want dit is echt een game die ik moet hebben. Sowieso ga let's play op mijn kanaal. Dus dat gaat awesome worden, dudes. En, even... Oh, fuck, wat ben ik aan het doen? Eventjes kijken hoor. Wat hebben we nodig? We hebben een cool voertuig nodig om eventjes naar... Oh nee, mijn markering is heel dichtbij. Laten we daar gewoon heen rennen. Maar wauw jongens, San Andreas. Jezus, wat is dit lang geleden. Ik zit eventjes te bedenken hoe lang dat geleden is. Dat is denk ik gewoon... Toen was ik 8 of zo. Zal dat 10 jaar geleden zijn? Kan dat? Oh nee, hier moet ik niet heen, sorry. Kan het dat het 10 jaar geleden is? In ieder geval, het is fucking lang geleden. En ik vind het super tof om te doen. En wat ziet die game er eigenlijk nog goed uit? Ook al is hij echt lelijk. Hij ziet er gewoon nog goed uit, want... Dus dat is ook hoe ik hem wat verwacht. Ja, wauw. Ik kan echt niet wachten op GTA 5. Ik kan echt niet wachten op GTA 5. Come on, fat boy. Fat boy, look at, look at. Look who's here. It's running, man. What you think you back on the set? I told you that, bro. Your word don't mean shit around here. Come on, man. Give me a break. We gotta go hit up the hood. Hey, CJ. Let them know you back on the set. The Johnson brothers are rolling again. Take this paint and go hit shit up. Start with our own set first. Later on, we spread out, take the whole hood back. You already spreading out, fat man. Let's play. Let's see what you got, poor chop. Hey, okay, awesome. Ah, thought you hang with your brother, huh? Oh, ease up, little man. Come on, it's been difficult. You want to drive? Yeah, for sure. Get in sweet car. Okay, dat doen we eventjes. En het is natuurlijk super erg wennen aan de besturing, wat ik al een paar keer heb gezegd. Maar ik weet dat er in ieder geval later komt er ook nog een andere story mode.
of een story missie. En dan moet je gaan springen met je auto, weet je wel. Zo'n gepimpte auto. En dan moet je gaan springen met je veringen. Een soort van dansen op de muziek met je auto. Nou, dat is dus echt onmogelijk op de PC. Want ik weet gewoon niet hoe dat werkt. Dus ik hoop dat dat goed gaat komen. Goed, we zijn nu aangekomen bij de eerste painting. En moet ik die spuiten? Dat denk ik wel. Watch for those rollers as I tag this up. There's another two baller tags. What is Numo? You go get them and I'll keep the engine running. What the fuck is Numo? What is Numo, dude? Oh, dat is gewoon CTRL. Oké, cool. 2 tags out of 100. Awesome. En hier is er ook nog één. Volgens mijn minimap. Hallo, waar dan? Hier dus. Oh, moet ik er echt zo recht voor staan gaan? Oké, awesome. We hebben onze tags teruggeplaatst, jongens. Hoe awesome is dat? Ja, ja, wij zijn echt coole bros. En we rijden nu waarschijnlijk gewoon deze dude weer terug naar zijn eigen huis toe. Wat grappig zeg, om San Andreas weer te spelen. Echt, dit heb ik gewoon gespeeld toen ik zo fucking klein was. Ik heb de story nooit afgemaakt. Omdat ik gewoon, ik snapte er niks van. Oh, sorry bros. Dat zijn de paarse dudes. Daar moeten we geen ruzie mee hebben. Even kijken, waar de fuck moeten we heen? We moeten hier de brug op. Oh, fuck. Even kijken hoor. Oké, hier moet ik zijn. Dan gaan we hier ook heen. You hit this up here and I'll go up and do another hood. Cool, cool. Kijk deze missie nou, we moeten alles helemaal pay en sprayen. Awesome, 4 out of 100. Er zijn er waarschijnlijk echt superveel dan. En waar allemaal gaan? Oh jee, oh jee. Ja, dat klopt, dit zijn de enemies. Hoe ga ik dit aanpakken? Ik heb gewoon 0 guns bij me. What the fuck? You wanna haul in you, huh? Get that fool! Oh jee. Fuck, die bitches komen achter me aan. Fuck. Hey, bitches. Awesome, wegwezen hier, wegwezen hier, wegwezen hier. Ik word gewoon in elkaar gebeukt door de Bellas. Of hoe heet het, die gasten, de Dallas of de Bellas, ik heb geen idee. En tegelijkertijd komt de politie gewoon achter me aan. Maar we moeten freerunnen. Nee, hier kunnen we niet overheen. Oh wacht, hier kunnen we er wel op. Oh, hier ben ik net ook geweest. Zo ben ik naar die fucking clucking bell gevlogen. Gevlogen, gerend. Ja, ja. En weer, we hebben er inmiddels al 6. Hoe awesome zijn wij? Oh jee, waar is hij? Renna, bitch! Shit, kijk, daar lopen mijn gangmembers. Lol, ganggangers zijn gewoon. Oké, dan doe ik dat. Dan doe ik dat, mijn bro. Dit zijn echt coole missies, man. Dit is gewoon echt, wauw, jeugdsentiment. Vroegerheid, gewoon. Oh, wacht, we kunnen waarschijnlijk ook zo gaan. CJ, I warned you. Sorry, ik moet alleen ben aan de besturing, jongens. Oké, we hebben die gast thuisgebracht en nu? Yeah, it all comes back. How you doing on the fatty? I'm kind of shocked, you know. Crash took all my paper, man. Left me with nothing but small change. Here, get yourself a beer or something. Ja man, ga ik doen hè. Laat de pikkie. Is goed man. Oh shit, ons eerste monies verdiend jongens. Respect en monies.
Nou ja, dank jullie wel voor het kijken naar part 1 van mijn Let's Play GTA San Andreas. Laat eventjes weten in de comments wat jullie ervan vinden. Het is een inleiding voor mijn Let's Play serie van GTA 5. Ik hoop dat jullie het awesome vinden. Laat even weten wat jullie ervan vinden. En ik zie jullie terug in elke nieuwe video die ik maak, dudes. Later.